Hi, mensen, Kromtekeer. Vandaag zijn we terug met een nieuwe GTA 6 video. En nu denken jullie allemaal, GTA 6? Ja, het is zover waarschijnlijk. Heb je het al wel online gelezen? We waren live en uiteindelijk heeft Rockstar het zojuist aangekondigd dat GTA 6 er is. Dus ik zou zeggen, iedereen blij zijn. Want wat ze hier zeggen is, next month, dus volgende maand, bestaat Rockstar 25 jaar. En nou, ze zijn heel blij met de support die iedereen heeft gegeven. Snap ik ook wel. Natuurlijk zijn ze zo blij. Dat vinden ze allemaal fantastisch. Maar ze hebben er ook bij gezegd. In 98 allemaal bla bla bla, daar gaat het even niet op. Maar we are very excited to let you know that in early December we will release the first trailer of the next Grand Theft Auto. We look forward to many more years sharing this experience with all of you. Dus dat betekent dat hier nu Rockstar officieel heeft gezegd dat GTA 6 er aankomt. En in december. 7 december is volgens mij de 25 jaar dat ze bestaan. Maar ze zullen het wel in heel december een beetje zien. Dus, wat zullen we zeggen? Early december, zou dat voor? Of laten we zeggen, voor 10 december hebben we waarschijnlijk een trailer in de pocket. Van GTA 6, waar we al 10 jaar op wachten. Nou ja, op dit kanaal misschien 5 jaar. Ik bedoel, de eerste GTA 5 video. Of GTA 6 video. Ja, toen zag ik er nog bijna anders uit. Eigenlijk ben ik helemaal niet zoveel veranderd. Maar dit is 26 januari 2019. Dit is alweer dus dik 4 jaar geleden. Ja, dat is gewoon 4 jaar geleden. Dit gaat nergens over. Zo snel. En we deden uiteraard toen geen GTA 6. Maar toen hadden we het al over GTA 6. Ook 4 jaar geleden hadden we een video waar GTA 6 waarschijnlijk kwam volgend jaar. En dit is al 4 jaar geleden. Dus daarin hadden we al in de titel dat GTA 6 waarschijnlijk komt in 2020. Nu is het niet helemaal gelukt. Volgens mij is die niet gekomen toen. Nee. Maar we hadden het er toen al wel over. Dus zo lang zijn we al bezig. We zijn al 4 jaar bezig met GTA 6. En nu is het eindelijk zover dat GTA 6 er komen mag. Hé, zijn we allemaal hype? Laat het even weten in de comments. Vertel natuurlijk al je vrienden, deel deze video van dat GTA 6 komt. Hoe ziet GTA 6 er nou uit? Ga ik je nu laten zien. De leaks van 2 jaar terug, alweer bijna, of van een jaar terug. Die waren een man en vrouw. Deze twee, die ben je, als daar kun je mee spelen. Nou, hè, simpel, leuk, prachtig. Dan weten we dat. Het speelt zich af in Vice City, zeggen ze. Dus een beetje Miami en dat soort dingen. Nou, ook leuk. Wordt een grote map. Ik weet niet of die groter wordt dan GTA 5 of zo. Dat weet niemand. Maar daar gaan we vanuit. En dit zou het dan een beetje moeten zijn. Het is waarschijnlijk anders, maar dit lijkt er een beetje op. En dit is een leaked screenshot van wat we kunnen laten zien een klein beetje. Dus dan zie je mensen staan bij een bar. En dit was allemaal 2019 of zo, weet je wel. Maar het zag er smooth uit. De game zag er echt serieus goed uit. Dus als er een game is waar we hype voor moeten zijn, dan is deze game wel. Maar goed, heel Twitter is natuurlijk nu keihard hyped. En iedereen, denk ik. Dus GTA 6 is hier. En nu is het een kwestie van een weekje of 2, 3, 4 wachten. Een maandje. We hoeven een maandje te wachten. En dan hebben we waarschijnlijk de trailer. Nou, dat kunnen we allemaal wel aan. Want we hebben al zoveel jaren gewacht dat ik nou eindelijk wel benieuwd ben. Als je natuurlijk dit kanaal hier volgt, wij gaan alles van GTA 6 spelen, doen, bekijken. En ik heb 4000 of 3000 video's over GTA bijna. Ik gok dat we ook GTA 6 wel gaan spelen hier. Dus je bent hier op het goede adres. Doe het duimpje kaart omhoog. Vergeet niet te abonneren. Deel de video met anderen zodat ze weten dat het eraan komt. En dit keer is het geen rumor of leak of leugen. Nee, het is nu de waarheid. Nice. Ik zie jullie in de volgende video. Thanks voor het kijken. Volg me op Twitch voor meer info en games. En nu denk je, nou dan klik de volgende video aan, maar ik heb nu gewoon een GTA video voor je hier. Dus enjoy de video. Donders wat een dikke bak, dames en heren. Dit is me er wel een hoor. Hier wil je toch voor thuis komen. Dit is wel waarvoor ik besta. Kijk nou eens, dit is echt een mooie auto. Hier first person, look at this. Mooi, mooi, mooi en mooi. Mark? Ja? Vind jij mooi? Zit je er al in? Oh, je bent er al in. Kom naar de arena. De Albany Birmingham Muscle heet hij. Ik ben born ready. What are we doing, Pedro de la Rosa? Here I am. Very good. I'm here to tune my car. Body trim, dames en heren. Zijn jullie er klaar voor om de start-stop te beginnen met z'n allen? Ja hoor. Yes. Oké. Nou, ik zou zeggen, begin nu met scrollen ongeveer. En ik zeg zo meteen stop en dan doe je gewoon het vingertje van je pijltje af naar beneden of naar boven, niet, wat je zelf weet. En niet zeggen wat je krijgt. En je mag niet zeggen wat je hebt, nee. En je mag alleen je reactie geven. Ja. Oké, 3, 2, 1, stop! Dat kan enigszins nog wel. Ja, brakes mag je er gewoon opzetten. Ja. Yeah. En dan gaan we naar front bumpen. En brandweer, aan jou de eer om hier stop te zeggen zometeen. We zijn allemaal aan het scrollen. Ja. Ja, brandweer. Oh, ik ga koffie halen. Ja, nee. Ja. Oh.
Brandweer, kun je... Wat? Stop! Oké. Okay. Oh! Godverdorie. Nou, ik ga nu door Rearbumper heen scrollen. Dit is niet te geloven, dit jongen. Dit meen je niet. Mark, jij mag zo meteen stop zeggen. Stop! Oh! Nee, vreselijk. Nou, engine mag je er helemaal in gooien voor als de keer met een race komt. Oh, okay, uitlaten doen we daarna. Naar de engine. Dit gaat wat worden hoor. Ja, ik ben aan het scrollen. Oh, wacht even. Rob, jij mag zo meteen stop zeggen natuurlijk. Oh, nou, ik zeg zo meteen stop. Stop! Oh! Nee, dat meen je niet! Nee, Rob, jongen. Kak, man. Nee. Gatsidari, dit meen je weer niet. Nou, de grill die kan de maken ontbreken. Nou, lekker door de grill heen scrollen. En dan is het jouw tijd, Casper. 3, 2, 1, stop! Ai. Nee. De hoed accessoires. Nou, dat is echt leuk. En toeter, of toeter hij het wel of toeter hij het niet? Nou, Hugo. Stop. Nou, top. Hoedaccessoires. Ah nee, niet de hoed, jongen. Nee. De hoed kan echt goed uitpakken of echt slecht uitpakken. Oh, dit meen je niet. Nou, ik ben aan het scrollen en Robin, aan jou de eer voor deze fantastische hoed. Stop. Oké. Zullen we gewoon door een standaard hoorn heen scrollen? Ja. Oké. Ghostbusters. Standaard hoorn. Techno, voor jou voor de hoorn. En stop. Oh, we kunnen er een lijkauto van maken. Oh nee, dat meen je niet. Nee, ik scroll wel. We zullen wel zien wat we krijgen. Toekomst aan jou die heer voor de lijkenwagen. Make it count for somebody. Nee. Oké, nou ja, dit is... ik weet niet, het zal wel. Nou, headlights heb ik niet allemaal. Dus nee, ik ook niet. Dus, Ik kijk trouwens niet naar de kern, hè. Je kunt ze wel kopen. Casper? Ik kijk trouwens Je kunt ze wel kopen, ja. Oh, oké. Dus we scrollen door de headlights, color. Wat is er, Robin? Wie mag dan weer? Brandweer! Ja. Ja, jij mag stoproepen zo. Zo meteen. Ja, nu! Zit zo meteen te stop. Ja, nee, kom op. Ja, jij zit zo meteen stop. Ja, nee, jij moet gewoon alleen stop zeggen zo. Ja, ik ga geen 3 keer stop zeggen. Ja, wanneer heb je stop gezegd? Want ik weet niet of je stop hebt gezegd. Ja, ik zeg nou voor de 4e keer stop! Ja! Pis! Nee! Ah man, wat een kakkleur man! Gadverdarrie! Neon layout! Neon layout even helemaal pakken en dan gaan we door de kleuren heen scrollen. Ik zie trouwens niks in Casper nu, hè? Wacht even. Ik kan hier niet eens gaan. Ja, gewoon de neon layout even helemaal erop zetten en dan scrollen door de kleur. En dan mag ik stop zeggen. Fantastisch is mijn leven ook weer dat ik dit mag doen. Ja. Oké. Ja? Ja. Ik ben aan het scrollen. 3. Stop! Nee! Dat past totaal niet bij wat ik heb. Ja, oh nee! Livery. Dat meen je niet, jongen. Mark, jij hebt weer geluk. Jij mag deliveries doen. Mark heeft weer het geluk, hoor. Ben je aan het scrollen? Ik ben aan het scrollen. 3. Nee, niet tellen. Gewoon zo meteen 1 keer stop zeggen uit niets. Stop. Kak, man! Nou, mirrors, hè? Mirrors on the wall. Nou, Rob, jij krijgt de spiegeltjes. Nou, geweldig, man. Stop. Ja, het enthousiasme klopt. Wat? Chill, stop. Oh. Nou, dan is dit. Plates, ja. Nou, plates. Even kijken. Casper, jij hebt geluk, hoor. Ja. Stop! Donders! Ja. Oké, primary color en dan scrollen we gewoon door Chrome Classic Crew Matte Metallic, ja? Oké. Maar waar die dan het dichtst bij staat als je naar onder scrollt van kleur, die moet je doen. Oké. Als je dan op Pearl staat, dan ga je naar Classic, niet Chrome, zeg maar. Oké, ik ben aan het scrollen en Hugo, aan jou de eer. Oké, stop. Oh. Nee.
Nou, Robin, dat is dan jou de eer, de kleur, Robin. Ja, de kleur, Robin. Jij bent zo blij, hè? Weet ik niet. Geen idee, ja, ik zie nog niks. Ja, jij mag zo meteen stop zeggen met je dikke vleesvervanger. Nou. Stop! Ah, oh, oh. Ai, ai, ai. Nou, secondary color doen we hetzelfde. Classic, classic mat of metallic. Nou, Robin. Gewoon scrollen waar dit bij staat. Dit is niet echt fantastisch, Robin. Ik zie niks. Ik zie niks. Techno, is aan jou de eer, Techno. Ik kijk de andere kant op nu. Ja, stop maar. Oké. Okay. Nou. Fantastisch lelijk. Toekomst is gemute. Dit gaat hem echt maken of breken, de secondary. Ja, Toekomst heeft waarschijnlijk ruzie met zijn vader. Toekomst! Nou, Techno, aan jou nog een keer de eer. Oh, joepie. Nou. En stop. Oh, dat had slechter gekund. Ja, ik wou net zeggen, ja, bijzonder vind ik het niet, maar... Trim color! Oh nee. Ja, Robin, zoek je beter. Brandweer! Nou, Robin, wat vind je ervan? Nee, ik zie niks nog. Ik zie niks. Zo. Wie zegt de stop? Stop. Ja. Oeh! Oké, Roef, accessoires. Ja, daar kunnen lampjes op zetten, jongen. Dit is wat er beter op deze hand. Ja, vreselijk dit. ik ben. Ik zit te wachten, ik denk, oh ja, wacht. Ik ga naar buiten, Casper. Ja, is goed. En stop! Oh. Ah, ja, dat vind ik wel leuk. Ja. Ah, nou, Roof. Mark, aan jou de eer voor het dakken, jongen. Hey, hallo. Mark. Stop! Oké. Oké, suspension, verlagen. Rob, jij hebt altijd geluk. Je hebt altijd de leukste dingen. Mijn ding wordt echt knijtend in de laag, man. Nou, Rob. Ja, stop. Oké. Transmission, Transmission mag je erop zetten, turbo mag je erop zetten. En dan gaan we door wieltype selecteren. Oh man, de wieltype, dat meen je. Het leukste. Nou. Ja, dit wordt een maken of kraken, wordt het gewoon. Nou ja, verder kun je mijn auto verder kraken. Nou, stop! Oh! Ja, moet ik ervan zeggen. Nou, scrollen we door de soorten wielen. Soorten? Ja. En je stok of chroom? Ja, degene die heeft gekozen. Stok of chroom? Oké. Nee, gewoon met de stokrims. Oké. En de soorten wielen. Ja, precies. Oké. Komt-ie. Stop. Nou, wielcolor. Nee. Dat is echt leuk. De wielcolor is echt wel fantastisch. Dat is één wat zeker is. Mag even, wie moet het nu zeggen, de wielcolor? Techno. Robin. Nee, Robin, ja. Okay. Robin, aan jou de eer om stop te roepen. Stop. Wat? Hoe dan? Hoe dan? Oké, tire design. Ah ja. Ja, dat is eentje, dus het is doen of niet. Nou, Techno. Stop. Nou, oké. Nou, bulletproof tires mag je erop zetten. Nou, tire smoke. Oh god. Nou, brandweer tire smoke. Groen. Ja, ik heb op. Dit klopt, ik heb groen. Ah nee, dat past. Ja, zeg dan even stop, man. Ja, brand weer opnieuw. Groen. Oh ja, stop. Nou, fantastisch. Window. En de getinte wielen, of raampjes mag ik doen. Nou, dit, Nou. Zal ik die anders voor jou doen? Nee. Want jij gaat toch paars zeggen. Nee, stop. En... stop! Oké. Kan er net mee door. Dat was hem, of niet? Yep. Ja. Nou, laten we naar buiten gaan en kijken hoe het eruit ziet. Nou, dan kom ik erbij. Ai. Ik weet niet, die van mij is best cool geworden. Nou, die van mij ziet er niet van de overkant. Oh, we gaan aan de overkant staan, Casper. Nice! Aparte kleur heb jij, joh. Ja, hè? Wie heeft de politie, want dat is echt... Wie heeft er een teringzooi van gemaakt? Ai. Oh jongens, even allemaal hier staan bij Mark, jongens. Ik heb er een teringzooi van gemaakt, Wim. Even allemaal bij Mark staan. Komt een hele aan. Even niet met die politie zien komen, trouwens. Zijn jij weer politie toekomst?
Even niet hier komen met de polities. Wat een verrassing. Nee, ik heb geen politie hoor, dat is Hugo! Yo, die van jou is vet, Hugo! Ja, hè? Ja. Het past ook wel, want ik heb zo'n Was achterin. Dit alles? Oh nee, Rob nog, Rob. Kom. Ja, wat is er? Zet hem erbij. Kom er gezellig bij. Ah, dit is wel nice hoor. Ja, die voorop toch niet gekeerd? Nou, ik zal wel even de auto aanzetten. Nee, trouwens. Maar het is wel heel raar als je een lijkenwagen bent en je hebt een bagage boven. Rob, jouw is wel echt dik tuning hoor. Ja, mensen moeten bagage nemen. Nee, maar die is echt wel tuning. Ja. Nou, die van mij is echt Ja, ik vind hem echt nice. Ik vind, het mooi. Ik vind die van Hugo denk ik het allermooiste. Ja, die is echt wel goed gelukt dan. Ik vind deze ook apart met die gele bumper trouwens. Oh, die is van Mark. Die is van Mark. Wel mooi. Ja, die is wel apart. En ik vind ze eigenlijk allemaal wel apart. Het is gewoon een aparte auto. We hebben allemaal dezelfde motor bijna. Ja, bijna wel. Ik heb met enigste die een andere. Ik hoor mijne. Nee, dat was de auto van Rob. Zo, Rob. Maar wie heeft de lijkenkist? Ik. Rob, ja, Rob heeft de lijken achterin. Ik heb helemaal, ik heb helemaal niks achterin liggen. Niks? Nee. Jij hebt gewoon een kale bedoeling. Ja. Ik heb zo'n bedje ook. Maar ik heb ook de koffers. Ik vind die van Hugo echt vet met het lichtblauw ook binnen. Ja. Oh ja, dat past echt perfect joh. Ja, en ook die blauwe velgen. Ik heb wel veel blauwe details erin. Ja, en je hebt ook echt een ambulance logo erop. Dus ja, dat is echt puur toeval. Oh, dat is Jossie politie. Oh, er wordt een politie aangereden. Ik heb een bruin interieur. Ah, ik vind het wel nice. Ja, die van mij is helemaal leeg groen. Ik alles was groen. Ik heb roze koplampen, dat Je snapt het niet. Ja. Het is allemaal een aparte creatie dit. Ja, allemaal groen. Nou, mooi. Allemaal echt. Mooi creatie. Ja, maar zelfs mijn velgen, hè. De velgen waren bronsbruin en groen. Pas er nou wel bij, ja. Ja, dat is echt bizar. Nou ja, cool. Dit was autotuning. Dat was echt nice. Kom er maar uit hoor, stap er maar uit. Hoor. Nou, nu een wedstrijdje, jongens. Je, oh, je bagage opbokken, jongen. Mount Chiliad? Mount Chiliad? Ja, ik pas. Ja, ik ook. Hoppa, ja, kijk me gaan, jongen. Ja, dikke wheelie, poh! Zo! Zo, dikke wheelie, kijk dan, poh! Hoppa, turbo! Hoe is kun je de wheelies mee doen, joh? Handrem in, gedrukt aan het andere loslaten. Yo, dit gaat nergens over, man. Hoppakee, met dit ding wheelies doen, dat slaat nergens op dit. Mijn verlichting ook trouwens, echt. Ja, ik welke kleur verlichting hebben jullie? Ik heb een vrachtwagen toeter, welke toeter hebben jullie? Ik heb een hoge toeter, hoge. Ja, dat past wel bij jou. Jouw toeter zit heel hoog, daar kun je net niet bij, dan toeter je niet zo vaak. Oké, pak die schans. Oh. Laat maar zitten. Ja, schans. Nou, pak allemaal nog de schans jongens, hoppakee. Hop! Got him! Te ver! Ja, ik heb hem. Oh, ik heb hem. Helemaal hey, Hugo! Hey, hey Kwark! Hey, zo, kom Casper aan. Hoe heb jij die nog gehaald? Ja, dat vraag ik me ook af. Zo, ben ik hoor. Ja, maar, oh, Hugo! Kijk, ai, oh. Hey, je hebt wel groene lampen, dat is dan weer net jammer, hè? Ik heb muurtje. Ja, ik zit claim, ik kan niet achteruit. Ja, we kunnen hoor. Lekker gepauwd. Mark, rij je met die dikke vette zetpil reet van je, kom op. Rij met die luikenwagen, Mark. Mark, gassen met die lijkenwagen, jongen. Ga maar even daar staan. Ja, je kan ze. Oh. Ik kan zo instappen, joh. Ik ga frontflips doen. Nou, frontflip, jongens. Oh, dat was een harde trick. Oh, Hugo. Oh. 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 Ja, nu oh, komt die. Oh, nou. Onderuit. Oh. Zo. Zo. Ja, Mark, schade. Parkeerde, Mark. Parkeerde. Ja. Parkeerboete, Mark, betalen. Ja. Ah, dit was wel echt nice. Ja, ik vind het een grappige auto. Ah, je hebt helemaal geen reet aan. Hoe duur is die eigenlijk? 1,5? Heb ik helemaal niet naar gekeken. 1,5 miljoen? 1,5 miljoen. Jeetje. 1,5 miljoen voor zo'n zaadhok. Dat ben je toch weer niet. Ik kan wel Coastbusters nou maken. Wat kun je? Coastbusters. Wat kun je ermee doen met de auto? Gewoon namaken. Je kunt de auto van Ghostbusters namaken. Daar zit ik ook echt op te wachten. Ga even door. Oh, nou, dit is echt het mooiste dat er in mijn leven is gekomen nu, dat ik dit nu kan. Ik ga nog even één kickflip doen hoor. Hop. Oh. Ja, gelukt. Ja. Oh, wie zit er naast mij? Mark. Ja. Rob in de toekomst. Ja? Wie zit erachter? Kun je ook achterin zitten nog joh? Je zit gewoon naast het bedje. Oh, nee. Dat is wel nice. Ik kan er niet langs. Zie wel? Oh nee, je zit voor het bedje nog. Oh, je deur is eraf. Oh, ja. Zo! Staat schade. Staat schade. Ja, schade.
Ik ben hier stappen! Thanks! Mark! Mark! Mark, toch. Echt waar, Mark. Nou. Wat een scheidend bij